Alles wat eigenlijk loskomt uit het sloof van een oud pleats of een oude pastorie of neem maar op. Dat is steen, balken en plankhout. En nou ja, bij Stevan komen we wel zien. De laatste is ik weer een man die had zijn pleats verkocht. En dat twarkert altijd een heel grote spullen om bij de oude pleatsen. En dan nou ja, vregen ze me of er belang bij haar. Soms wordt er wat centen voor haar, soms is er roem op met skin. Het is het binnenwandvondelen van dit spul. En dat gaat soms makkelijker als het verkeerpje. En ja, het is wel spannend. Het is spannend werk. Ik ben altijd slachter geweest en we dienen een product bij en ik ga een pleats herbouwd met oude materiaal omdat ik dat mooi vond. En vanuit huis uit daarbij dus heiden ik altijd handelaar en broers. En ja, zo gaat het dan wat. Wat we dus vinden, deze komen bijvoorbeeld van een Hallemerhoek. Bij een pleats uit Fundamentwij. En die zullen dus waarschijnlijk van Mariengaarde, dat grote klooster dat er vroeger was. Nou, dan is juist het verschil in steen. Dit zijn de Lietse redensteentjes die we rekken op eilandbroek bij de kapiteinswennetjes. Dan waren ze tussen de geeltjes metselen. In stroken, dan nemen ze ook wel spekstien. Ik ga wel start spekstien, hoe komen ze erbij? Maar als je droeg spek haast de witte stroken en rode stroken. En zo is dat ontstaan. En nou ja, dit zijn dus de geeltjes, de Friese geeltjes. Het is noodzakelijk dat er weer wat sloop wordt, anders kan een oording er net bij mij opknappen. Hè? Het is, ja, zo werkt het toch. Zo werkt het toch. En nou ja, we komen wel terug de tijd. Op je best maar door. En maar stadigheid onder dit werk gaan. Ik wil de rest van Steenbeek, en ik gewoon niet er gek van bijvoorbeeld. Hè? En nou ja. Ja, zo wat je maar wat om.